Het advies van de minister om de zorgpremie onder bij te stellen komt net onverwachts. Zorgverzekerders binnen om eens volle minder geld kwijt om recepten, nota medicijn uit generaal, goedkoper worden binnen. Aan de ene kant is in Nederland massaal overgeschakeld naar merkloze medicijnen. Die zijn veel goedkoper, dus dat scheelt heel veel. Daarnaast hebben verzekeraars enorm bezuinigd op de tarieven van de apothekers, waardoor de apothekers heel veel minder verdienen dan een paar jaar geleden. En als derde hebben ze ook het pakket verkleind. Er zijn belangrijke medicijnen die mensen nu helaas zelf moeten betalen en die voorheen wel in het pakket zaten. Dus is het een goede zaak dat de zorgverzekerde de premie verlegert. Ja, zeker. Maar ook als gewoon landelijke zorgverzekerders zulde Friesland het advies van minister Schippers voor eerst net opvolgen om de premie te verlegen. Bestuursvoorzitter Diana Monissen van de Friesland vindt dat haar cliënten meer baat hebben bij een stabiele premie. Stel je voor, ik kan volgend jaar de premie met €1, verzin maar wat, omlaag doen. En ik zou maken een doorkijk naar de toekomst en ik zou het jaar daarna bijvoorbeeld €4 omhoog moeten doen. Dat willen wij niet doen. Ik wil een soort continuïteit bieden aan onze klanten. Dat vind ik heel erg belangrijk. De Friesland wil takken meer de hichte van de zorgpremies op een nijbesjen als de prijsdaling van de medicijn terugzet. Dat valt net te verwachten. Er is weinig meer te halen bij overschakeling van merkloze middelen. Er komen allerlei nieuwe, moderne medicijnen aan die eigenlijk nog niet in Nederland goed toegelaten worden op de markt. En de apothekers in Nederland hebben het moeilijk. Vorig jaar kwam de helft al in financiële problemen. Als je daar nog meer op bezuinigt, ja, dan verdwijnen er echt massaal apotheken. En ik denk niet dat dat goed is voor de gezondheidszorg.